Goedenavond, het is zaterdag 30 oktober en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Chemiebedrijf 3M bij Antwerpen moest gisteren per direct stoppen met productieprocessen waarbij PFAS worden uitgestoten. Dat moest nadat bleek dat omwonenden van de fabriek te veel PFAS in hun bloed hebben, wat kan zorgen voor gezondheidsproblemen. Voor de provincie verandert de plotselinge sluiting niets aan hun standpunt. Op zich maakt het ons natuurlijk al zorgen, dus in die zin is die zorg niet groter geworden. Na het bloedonderzoek wat we van de week ook in de media hebben kennis kunnen nemen. Zeeland blijft zich dan ook harmonieus opstellen tegenover België om samen het probleem aan te pakken. PFAS is een verzamelnaam van chemische stoffen die van nature niet in het milieu voorkomen. Ze zijn nauwelijks afbreekbaar en een aantal types zijn bij langdurige blootstelling kankerverwekkend. Gedeputeerde Van der Velde vreest dat het PFAS-probleem voorlopig niet voorbij zal zijn. Natuurlijk hoop ik dat het met de sisser afloopt, maar de prognoses zijn niet goed. Laten we eerlijk zijn, PFAS zit overal in. Dus we zullen overal dit probleem gaan tegenkomen. Het gaat natuurlijk in eerste instantie moeten we ons zorgen maken om de bronnen. Maar tegelijkertijd weten we ook dat het slecht afbreekbaar is. En we hebben nog niet helemaal inzicht wat de impact en de consequenties zijn voor de volksgezondheid. Dus ik ben in de overtuiging dat we hier nog wel een tijdje mee te maken hebben. Vond u het een eng bericht dat u en ik dit waarschijnlijk ook gewoon in ons bloed hebben? Ja, dus sowieso een enge gedachte. Er komt op korte termijn onderzoek naar de voedselveiligheid in de Westerschelde. Of er ook een Zeeuws bloedonderzoek komt, is nog niet duidelijk. Schimmel, ja. Stank, ja. Zoutuitbloei, ja. Stichting Wateroverlast Sluiskil organiseerde de afgelopen 2 dagen een spreekuur. Daar helpen ze bewoners met de aanvraag voor een gesprek met de gemeente Terneuzen over de vochtproblemen in hun huizen. De mensen hebben hulp nodig, tenminste dat is onze mening, omdat niet iedereen in staat is namelijk om te beoordelen van wat er nou precies aan de hand is in zijn huis. De stichting die wil gewoon de mensen ondersteunen, dus dat ze kunnen rekenen op de hulp voor de verdere afhandeling en dat de mensen er niet alleen voor staan. Zo'n 45 inwoners kwamen op het spreekuur af voor hulp bij het invullen van de formulieren. Kijk, als ik alleen naar de gemeente ga, dan zeggen ze ja maar. En voor de rest wordt me een kluitje in het riet gestuurd. Ik heb het liever dat we dus het allemaal samen doen. Dat mijn muren, er komen overal bobbels op en het behang valt van de onderkant van de muren af. Ik ben er een beetje beu mee eigenlijk. Stichting Wateroverlast Sluiskil levert maandag alle ingevulde formulieren in bij de gemeente en zal bewoners bij de verdere afhandeling van de schade begeleiden. Meerdere Zeeuwse huiseigenaren openden vandaag hun deuren tijdens de duurzame huizenroute. De bewoners hebben ervaring met het verduurzamen van hun woning en beantwoorden vragen van mensen die ook willen verduurzamen. Bijvoorbeeld waar plaats je een warmtepomp, waar hang je die nou op? Of hoe dik moet je isolatie zijn, dat soort zaken. Nou, ik ben vooral heel erg te spreken over dit glas. Wij hebben ook allemaal nog enkel glas, dus daar moeten we wat mee. En dit is vacuümglas en dat is HR+++, begreep ik. Dus net als driedubbel glas, ja, dat zou een enorme winst al zijn. Ze zijn op bezoek in Huizen Boerbooms in Middelburg. En hier is genoeg inspiratie te vinden. Ja, wij hebben natuurlijk vacuümglas aangebracht. We hebben de voor- en de achtergevel, het dak en de vloer geïsoleerd. Echt goed geïsoleerd. En we hebben verder een zonneboiler, zonnepanelen. En we hebben overal LED-verlichting. Niet alleen klimaatverandering laat mensen verduurzamen, ook de stijgende energieprijzen motiveren. Mevrouw Boerboom ziet dat bezoekers ten opzichte van eerdere jaren nu grotere plannen hebben. Ik krijg hier mensen over de vloer die hun woning in één keer bijvoorbeeld van het gas af willen. Ja, dat is hartstikke leuk. Er zijn goede subsidieregelingen voor, dus ik zou zeggen doen. Goes ontvangt VVOG op het eigen Schengen. De Beverlanders nog altijd zonder overwinning in de 3e divisie. En op dit moment staat het 1-1. Net begonnen aan de tweede helft. Goes met een man meer. En hier glijdt doelman Eppink uit van VVOG. Profiteert Hagen dan? Ja, dat doet hij. De aanvallen van Goes met de 2-1. Vlak na de rust buit Goes al snel de man meer situatie uit. En komt er dus op voorsprong. Inmiddels diep in blessuretijd. Nog steeds 2-1 voor Goes. Bal gaat niet over de zijlijn. Daar rekenen ze wel op bij Goes. Komt de voorzet daar.
En is het Jeremy de Graaf met de 2-2 namens VVOG. De clubtopscorer. Met zijn 5e van het seizoen brengt hij de stand op 2-2. En tijd is er niet meer voor Goes om daar iets aan te veranderen, want diep in blessuretijd. Hier is het afgelopen. Goes speelt met 2-2 gelijk tegen VVOG en wacht nog steeds op de eerste overwinning in de 3e divisie. We hadden vanochtend door een storing uit Frankrijk direct grijs en regenachtig weer. Op de meeste plaatsen viel zo'n 3 tot 5 mm. En dat leek ook meer dan dat het eigenlijk was, want er was een vrij stevige zuidelijke wind, windkracht 3 tot 6. Regen en grijs weer ook op de Sloedam rond het middaguur, met temperatuur rond de graad 13, dus al te koud was het nog niet. Maar er bleef af en toe wat regen vallen. Het is pas vanavond dat het overwegend droog wordt, met ook wat meer opklaringen. En vannacht is het ook overwegend droog, met af en toe een opklaring, minimumtemperatuur van 10 à 11 graden. De wind neemt iets af. Morgenochtend is het daarna meestal droog, al kan er lokaal wel wat regen vallen. Perioden met meer regen zijn er in de middag tot in de avond. En er komt windkracht 5 tot 7 te staan 's middags. Maximumtemperatuur daardoor nog wel 14 à 15 graden. Volgende week zijn er af en toe wat buien met kans op een onweersbui ook. Dat betekent wel vaker opklaringen en er is minder wind. Maar de middagtemperaturen gaan geleidelijk omlaag tot rond de 11 graden. En tot zover voor nu en tot straks bij Zeeland de Week met een overzicht van het nieuws van de afgelopen week.